Tafersjoch op grote containerskippen zit te kwad. Wat hier plaatsvindt is een vorm van Russische roulette. Het kan elke dag weer opnieuw gebeuren. Een politie rolt het himkwekerij met 1200 planten op in Jannem. Goeien en welkom bij Kijk op Friesland. De controle van oerheden op het tappassen van de internationale veiligheidsregels voor het beladen van grote containerskippen zit te kwad. Maar als gevolg dat net goed laden skippen op zee extra kwetsbaar binnen. Dit ook blikken uit een groot onderzoek van Omroep Friesland en RTV Noord. Naar aanleiding van de ramp begint dit hier met containerskip MSC Zoe. Het containervervoer op zee is de oude jaren explosief groeit. Het gevolg hield die grotere skippen, maar plak voor meer containers. De sector zit onder een grote tijdsdruk. De skippen moeten rap laden worden en toch te min controle gaat er dan van alles net goed. Eigenlijk wat hier plaatsvindt is een vorm van Russische roulette. Het kan elke dag weer opnieuw gebeuren. Het gebeurt ook elke dag opnieuw. En heel vaak zien we het niet omdat het op de oceaan is. Nu zagen we het toevallig omdat het boven de Waddeneilanden is. Dit is een vrij gevaarlijk spel wat wij spelen. Uit het onderzoek dacht ik blikken dat er vooral te min tafersjoch van de autoriteiten is op het verstmaatsen van de grote aantal containers. De gewichten van de containers komen geregeld net doorheen, maar de gewichten niet opjoen binnen. En gegevens van de exacte inhoud van de containers ontbreken vaak. Er worden risico's genomen en die hebben ze ook afgewogen. De kans dat het gebeurt is voor hun in hun ogen zo minimaal dat voor hun is te verwaarlozen. En ondertussen zitten anderen met de gebakken peren. Juist. Nou ja, dat zie je dus nu met de ramp die natuurlijk gebeurd is bij de Waddenzee. Dat is natuurlijk, dan kan je zeggen, de Waddenzee is maar een heel klein stukje van alle wereldzeeën. Maar voor de Waddenzee is het natuurlijk wel een groot drama. En waarvan we nog niet eens echt in een snotje hebben wat nou echt de gevolgen daarvan zullen zijn. Een grote politieke partij maakt zich haar zwaarder om deze situatie en willen dat de controle van grote containerskippen verscherpen wordt. Morgen is er in de Tweede Kamer een harkzitting over de containerramp bij de MS Zoe. De zaak van Zeggeren komt definitief op 12 en 3 juni voor de rechter. Dat waard van de morgen duidelijk op een proforma-zitting. De rechter loekt dus 2 dagen uit voor de behandeling van de zaak. Tjeerd van Zeggeren waard in juli 2017 deervoen in een stuk gruide bij de Westereen. Zijn vrouw wordt vertochten van belutsenheid bij de deer van haar man. Het onderzoek is zo goed als klaar. De huid en zus van Zeggeren binnen intussen jet. Alleen de telefoongegevens van de vertochten moeten nog onderzocht worden. En dat is 1 april klaar. De politie had juist een himkwekerij met 1200 planten oprollen in een leegstaande plaats in Jannem. Bij de inval is 1 persoon aangehouden. De politie vond de himplanten in de stallen van de plaats. Nevens de politie hebben de planten een strijdwaarde van roegwaai een heel miljoen. We vinden dit soort vondsten wel. En steeds meer omdat het platteland de boeren voortlopen. En het klinkt een beetje raar, maar de kei uit de stal en de hennep erin, dat is ik wel een beetje wat wij willen zeggen. Dus wij roepen de mensen niet wel om. Wees kritisch op wat er in die stal komt. Want voor als het wist, zit al echt diep in de criminaliteit. En daar komt het net samen uit. Het is voor het eerst dat er een himkwekerij in Jannem aangetroffen wordt. Toch binnen de laatste tijd meer himkwekerijen oprollen in Noord-Nederland als in vaak in de jaren. En dat komt nevens de politie omdat er actiever naar kwekerijen zocht wordt. Toch ook meldingen en goed dwarsbelangen informeren. Van als je wat vreemds en wat mals komen, meld het u. Daar kunnen we wat mee doen. We moeten natuurlijk ook net doen alsof er alleen nog maar problemen binnen. Dit dwarpigeliks is nou echt een dwarp als voorbeeld. Waar de huizen en de leegstaande boerderijen, daar binnen appartementen voor vakantievierders, voor 2 wenningen. Dus dat is echt een nieuwe functie die het platteland krijgt. Maar dit komt er ook bij tussen terug. Een 28-jarige man van de gemeente Heerenveen is oppakt. Heeft de politie het net om de eigenaar van de plaats. En dan nog het waar mooi. Piet Paulusma. Deze weekend waar van de winterjas, waar van de moedsen en de manten. En vannacht al een temperatuur om bij de 0 graden in. Vroorstående groen. De wien eerst wat eerst en die is matig, want vrij krachtig. Morgen een temperatuur om bij de 8 of de 9 graden in. Flink wat zinnen. Wat de eerste wien, matig en krachtig. Het viel koud aan. En dit weer Kijk op Friesland. Zoek van meer naar op uw Omroep app of op omroepfriesland.nl. Nog een noffelijk jong.